Wat baarde er toch wanneer Pieter in Monaco ziet wat zijn leven totaal op de kop zetten? Eén ding is duidelijk, hij hoeft zich geen zorgen meer te maken over hoe hij de mannen trok om ziel. Mijn 180 graden moment, dat is op 3 mei 2009 is dat gebeurd. Toen won ik de EPT Monaco en dat was een moment dat een pokertoernooi wat ik daar won en daarbij hoorde toen een bedrag op tv 2,3 miljoen. En uiteindelijk na een deal had ik 2,1 miljoen. Dat was wel een moment dat mijn leven wel een beetje op zijn kop ging staan. En wat voor toernooi is dat precies en hoe wist je het? In 2008 deed ik mee aan de pokerkampioen van Nederland. Uiteindelijk won ik dat toernooi van kleine 5000 man. En toen kwam er een sponsor bij kijken. Daardoor kreeg ik de mogelijkheid om 1 keertje in Barcelona te spelen. Een heel duur toernooi, wat €5000 toen kostte. En daarna werd ik in 1 keer gevraagd of ik voor Team Nederland wou uitkomen. En toen het derde toernooi werd Monaco. En in 1 keer won ik het toernooi. En won ik een 7 nullen bedrag. Dus kwam er in 1 keer, 2 weken later kwam er in 1 keer op mijn bankafschrift iets met 7 cijfers. Hoe vielen die de toernooirekkers? Die is toen echt al zoiets van, ik get it, ik winnen? De laatste 31, was weer een nieuwe dag. Toen zat ik echt van, het moet kunnen. Ik moet nu gewoon mijn moment vinden. En toen kwam die moment. In 1 keer dubbelde ik en kreeg ik weer meer punten. Toen voelde ik me al groeien. En toen haalde ik in 1 keer de finale tafel. En die avond ervoor moet je slapen, maar dat heb ik bijna niet gedaan. Ik heb een beetje geslapen, maar ik was aan het visualiseren hoe ik ging winnen. Echt? Ja, natuurlijk. Zeg je het dan helemaal voor je? Ik heb wel, als ik sliep, dan droomde ik, maar als ik wakker was ik nog meer aan het dromen. Maar en even naar het moment van toen die miljoenen op de bankrekening in je ziet. Ik heb eerst even... omkeer bijvoorbeeld. Of dit, een spijkerbroekje. Een spijkerbroekje. Een spijkerbroekje. En toen was ik van plan om, hoe we nu zitten. Ik heb het huis waar ik al woonde, ik woonde al prachtig. Als soort miljonair. Zo'n gevoel gaf me dat. En toen dacht ik, oké, ik ga het nu wel wat mooier aanpakken. Pieter wie een deelgewonnen student vrije tijdskunde en wie een soort met spultjes bezig. Hij wie tieren fanatiek. Als er iets te winnen voelt, dan wie Pieter er zeker bij. Een jongen met een zwak voor casino's. En ja, wie wil dan ook geen miljonair worden? We gaan naar Poker 058 om te zien of Pieter als liedjonkje ook al zijn ambitie hier. Dus zijn ze gelijk dat het vroeger ik altijd al met spultjes bezig wist. Kaartspultjes in zak, is daar eens iets over vertellen? Kaartspelletjes en casino vond ik wel fantastisch. Wat fascineert je daar dan precies? Ja, de lichtjes en het geld. Ik droomde vroeger, ik zei al om miljonair, dat leek me wel mooi. En eigenlijk het mooiste is, toen ik won in 2009, toen kreeg ik een belletje van mijn moeder, die was haar bureau aan het opruimen, dat was een paar maanden later. En toen zei ze, jeetje Pieter, ik heb iets gevonden en dat is wel heel bijzonder. Nee, ik pak het er even bij. Maar ik heb een 14-daagse reis naar het Casino Eiland. Dit heb ik als jong jochie, waarschijnlijk. Een opdracht voor school. En ik heb mijn eigen Casino Eiland bedacht. En hoe heet de hoofdstad? Die heet Pokerstan. En roulette, vliegveld en blackjackie en Gamble Beach. En hoe denk je nou waarom hoe je die leven eruit zien als nou net poker is? Wat is dan die maar die vrije tijdskunde? Ik waarschijnlijk in een sport- of evenementenorganisatie toch in die kant. Wie weet bij een grote voetbalclub of bij ergens in die trend zou ik wel misschien een baan hebben gevonden. Maar kun je het je voorstellen zonder poker? Dat is lastig. Ja, hiest oors in het leven stieren als dit pokertoernooi net won hiest? Ja, absoluut. Want wat is er echt verloren in dijzelf, steeds maar? Natuurlijk, er verandert zo veel eigenlijk.
Gelukkig mijn vrienden niet. Als je steeds dezelfde vrienden ja, als ik heb toen nog niet? steeds dezelfde vrienden. Ja. En ja, hartstikke mooi. Ik heb ze wel, dat ik heel veel mensen soms even niet zie, dat ik heel veel op reis ben geweest. Maar als ik ze dan weer spreek, dan is het gewoon hartstikke goed. Pieter, daar had je nou eigenlijk al van alles bereikt in je leven. Je bent de hele wereld doorreisd, maar toch sturen we je bij de Oldenhoven, omdat je hier eigenlijk elke keer weer omkomst. Absoluut. Wat zijn die plannen voor in de toekomst? Wordt je hier in jou het beloven? Ja, ik ben wel verknocht aan Leeuwarden. Ik vind het heerlijk hier te wonen. Ik vind het heerlijk de mensen hier, die hier zijn. Mijn vrienden zijn hier. Ik vind echt, Leeuwarden is echt mijn thuis. Nou ja, wie weet staan we hier over 10 jaar en dan heb ik nog meer nieuwe dingen bereikt. Waar is het nog bezig voor de toekomst? We hebben deze mooie wensballon op met de kind. Ja, dat ik gewoon verder een heel gezond en mooi leven mag leiden. De Gitty Pieter, de Gitty mens. Hoop voor de uitkomst. Ik hoop het ook. Nog een mooi Nog leven. meer overwinningen, een mooi gelukkig leven.